Sabine en Charlotte. Zullen we hier aan kunnen treffen in Grijze Kruk? Ik zie de wagen niet staan, dus het kan zijn dat ze niet toe zijn. Oh, nee. Nee, Zien dat die keeper vanochtend die ik huur? dat weet ik. Zien dat de keeper vanochtend die ik huur? Dat weet ik niet hier. Dat is Noord-Limburgs, wat ik kan. Nou, oh, wacht, dat mag niet. Dus Oh, God, nee. De corona groet, hè? Nee, ik weet niet of Georgine hier is of Charlotte, ik zie in de wagen niet. Die hebben een pannenkoekenrestaurant in... Neem de naam niet, maar waar is het? Die bakken pannenkoeken in? Die Ja, vlakbij ergens. Nee, nee, zeker niet. Oh, Zeker niet. Dat is in de buurt van Noorbeek. oké. Dus die, ja, ik weet het niet. Meestal is een van de twee hier, maar... Dat zien wel bezige bijtjes dan, hè? bezig gedaan. Want dan hebben ze hebben een zaak, dan hebben ze ook nog een bed and breakfast. Sinds 1,5 jaar, ja dat klopt. En ze doen iets met Ze brengen elke maand een kosteloos tijdschrift uit zelfs. Dus ze hebben het erg druk. Ja, zeker. het ziet er goed alsof het een of ander tijdschrift uit de jaren 70 is. Hè? Ja, daar heb ik geen oordeel over. Hoe het Nee, maar werkt. ik vind dat leuk. Dat Ik vind ziet het er echt- prima dat er ja, initiatief is om de omgeving een schat beter op de kaart te zetten. En dat krijg je iedere maand krijg je dat in de bus. Elke maand ja, wordt dat bezorgd, hoes aan hoes. En door neven voor een deel lui, ja, die kunnen het in de supermarkt ophalen en En wat op een staat paar erin? adressen. Daar staan artikelen in over allerlei verenigingen die er zijn, over activiteiten die lui hebben. Nee, dat zijn ze ook niet. En ja, advertenties. Het is denk ik een combinatie van een advertentie met een redactioneel artikel. Stond er wat ook ze dan publiceren. menselijke verhalen in of zo, persoonlijke verhalen? Weinig, Weinig. weinig. Ja, dat kost ook allemaal tijd, hè? Ik En kan er dan- een paar laten zien. Ik heb ze net in het oud papier gedaan gisteren. Nou, laat er eens einde zien dan. Nu we toch geen zien. Moet ik even graven in de doos. Ik zie bij ook versieringen op de raam van, wat zien het? Ganzen. Wat minder. Gauzen. Ja, dat zijn gauzengeweven. We hebben veel ingredieën gehad waar dat oog op stond en dat motief hebben we laten terugkomen. Ja, dan is de haan met de hin. De heeft me immers de deur gesloten. Moet ik even achterop. Kom maar even door. Oh! Want er zit immers binnen achter een beeldscherm, dus die hebben natuurlijk jongen gaan oorvuren. Hey! Hallo! Jo, maak peurtje maar tegen Pascal. Hallo. Goedemiddag. Goedemiddag. Kom je even schoelen? Nou, wie wordt er aangesproken door meneer, want wie wordt hier tegenover? Ja, zorg. En proberen, zullen we Goeiedag. even de Ook kom door normaal. Dan gaan we samen doen het. Toch? Dan gaan we samen doen het. Ja. Nou, dit is geen vervelende plek om te sterven, laat ik het zo zeggen. Oh, Nee, maar voor je te vliegt leven nog even helemaal Wat niet. een grappige... Dat hoor ik niet een van. beetje Engels... Ja, dat was wel de bedoeling. Kijk, dan ziet je er goed in geslaagd. Ja, dank je. Dat is gelukt. Ja, we wonen hier nu 33 jaar en een jaar of Louis. 14 geleden Is hebben dat? we alles troetgegoed wat we verzameld houden in die jaren. Aan verschillend meubilair en nu hebben we dat dan in één keer goed gedaan. Wat een... het is enorm kneus. Ja, Dat vond ik weer cottage... wel. Is niet meer van deze tijd. Hè. Maar ze vieren niet, daar heeft ze dat niet voor. Zien ook gebeurd, hè? Ja. Zien- Maar dit zijn... Dat is Louis en dit is? Dat is Morris. Dat hè? is dus een morgen. Louis en Morris. Ja. Och, wat leuk. Morris, Ja. kan je Ja. zo lachen? Nee, vandaag niet. Oh, vandaag Dat niet. wordt Nee. even. Is hij gevallen of zo? Hè? Gisteren, jong. Och, ja. We gingen van Dit de zijn terug. die tijdschriftjes die ze uitbrengen elke maand. Dat hebben ze nu... Ja, deze ziet mij toch iets te Veel modern uit. Ik vond, kijk, dit kan wel meer in de richting. Ja, Dit vind ik dat al, is, dat is een lama-boerderie bovenop Zwijkense. Die Dus hebben die, ja, dat is dat die- huurt allemaal bij Beekdalen. Zwijkers ook nog. Zwijkense,
Volgens mij is dat geleden. Nee, toch? Dat is geleden, hè? Dat is geleden. Maar ja, dit is de Kapellengriezengrabbe. Die is gebouwd in, ik meen, 45. Ja. Toen hebben hier stond een oude boom. Op de driesprong daarboven is dat. Die stond een oude boom. En daar hebben Amerikaanse tanks in de bevrijding hebben die de boom omgereden. En die kapel is gebouwd op diezelfde plek ter nagedachtenis aan de oorlog en de volgens mij bevrijding. zien we hier een keer al... Want dat is hier, hè? Dat is Heufke. Hier woont Ja, dat Willem. is hier verderop, hè? Willem, dat is het hogerop. Willem. Ja, maar dan zien we een keer met onderweg geweest. Want er woont een hele leuke mevrouw die geeft therapie aan kinderen. Dat is hier, joh. Oh ja, dat is het. Ja, dat is hier. Dat is Ja, hier zien we net wel langs gereden. Ja, ja. Maar je ziet volgens mij geen, maar zou je zelf ook wel zo'n krantje uit kunnen geven, of niet? Je weet ook wel het een en ander over. Ja, we zijn allebei gebeurtig van hier. Ik ben van Tervoos en Anja is van Genel. Maar dat zult ze nooit geweest zijn. Ja, nu wordt het Dat is geweerlijk. 100 meter naar het einde van het. Dus je... Je liggen nog in dit zijn Ja, maar hoe ver woonde je vroeger uit elkaar dan? Ja, een kilometer. Ja, hier. Nou, dat is 4 kilometer van nu tegen, hè? Nee, Tervoos. Ja, de beste ooit. Ja, de geboortegrond dan, hè? Ja, ja. Goed gevloept. Maar dat is dit stuk, dat zijn eigenlijk allerlei gehuchten. Ja, Nierhoven, Nerven. En dan krijg je Griezengrabbe en dan heb je de Straten En de helle. Gennebrand en dan heb je Genel. Allerlei klein gehuchtjes, waarvan er een paar vallen onder beschermd dorpsgezicht. Wat ik altijd leuk vind dan, is hoe heb je elkaar leren kennen? Oeh, ik ben een keer bij de mam van Heur een recept gaan halen voor waffelen. Zo is het begonnen. Waar staat... Heel lang geleden. Waar staat in de opdracht of met voorbedachte raden? Dat waren, nou mijn mam wil dat hebben. Ja, ja. En dat ben ik toch gaan halen. En Oké. nu zijn we al kijk bijna toch hier. 44 jaar getrouwd. Wat vind je Dat sticht ervan? komt ervan, hè, schat. Dat komt Ja, ervan, hè? ja, inderdaad. Ook dat komt ervan uiteindelijk, hè? Ja. Ja, Ja, dus als jij dat recept voor de waffelen niet wordt gaan halen... in Dan wordt opdracht dit er van niet mam, gekomen. Dan wordt er geen morgens Het geweest. beste hoe ze lekker En waffelen, ook hè? geen Hallo, Ja, is je ja. ding al? Hé, doe je zo het leven? Tegenover. Nou ja, je kent het programma onderweg. Ja, Wie zeker. komen nooit op aanspraak? Ozua, ja. En we zien alles een keer door aan de deur geweest. Toen waren ze ook niet thuis. Ozua. En toen kwamen er ook emmers hier uit de deur op. Toen kwamen ze weer, ook weer een bijzonder verhaal vertellen. Dat ging over een mogelijke overlast van vrachtwagens hier in de deur. Ja, dat ken ja, hierboven woonde een erpelboer, maar Ja. ik vind dat ze niet in een agrarisch gebied wil wonen, dan ga ik naar de stad of weet ik hoe, maar Ja. ga ik niet Dus dat valt hier voor zitten mij. en klagen over tractors en hier komen kwaadmachines en een erpelrooiers en ja, dat is normaal, dat is dag en nacht. En ik denk dat je toch meer dek aan het opleven, of niet? Ja, we hebben dan nog 3000 vierkante meter. Oh, dat liep op zich heel klein, maar wat erachter ligt, dat is ook nog Nee, allemaal dat van- is een wei, die is nog 100 meter lang. We hebben veel lui, die hebben weien. Wie dit ook, dat hebben we gekocht ooit als wei en die hebben we dan gebouwd. En hoe lang geleden zei je? In 87. 87. Dus ook toevallig, Hurre, hoe is het, is weg, Hurre, pap, die wordt de hogeschool gezeten met Leinies, de slechter wordt deze wij van Boor. En die houdt als een van de weinigen houdt hij nog een slagvergunning, zelf, voor een hoes te slachten. En dan kocht de koeien op bij de boeren en die zat er hier dan in de wei en elke week, dan slagde hij een koe. En op een gegeven moment is er goed gescheid. En dat wisten we, dat er ging goed scheiden. En toen hebben we de pap van Anja eens gestuurd van gang eens kijken of we misschien die wei hier kunnen Oh, want hij gaan. kreeg wat makkelijker Voor te een boek. voet tussen Ja, de daar deur. komt Die makkelijker koosten binnen. elkaar en zo en dan... Dat komt geen makkelijker binnen natuurlijk. Dus die kogel was snel door de kerk. Ja, dat ging vrij vlot. Hij zag, het eerste gesprek, is goed. En toen zijn we dan nog gaan kallen over, wat moet het kosten en hoeveel vierkante meters in het. En dat hebben we toen gekocht, voor een prijs, dat kreeg ze tegenwoordig geen 200 Nee. vierkante meter maar voor. En zeker niet Maar in ja, daar deze zit ze hier. met een wei van Hey. bijna 3000 meter. Hij kan ook zelf lopen. Hij kent lopen, joh. Hé, Morris.
kennen. Vreemd ja jong. Ja, vreemd. Ja. Ik heb ze toch weer mee? Ja? Ja, opa, tel me op. Maar zo zijn we begonnen voor de bessie. Ja, zo zien we begonnen over de bessie. En zo zien we via het waffelrecept zien we nou uiteindelijk en de Ik slechte. risigrubben moet komen. Weet je een tas koffie? Nou, we komen eigenlijk net van de koffie af. Oh, kijk eens aan. Ja, het ken nog allemaal. Ik heb toevallig geen waffels of zo. Nee, toevallig Nee. niet. Nee, dat is is om van de waffelbak. Te laat of te vroeg? Is de tijd van de waffelbak Volgens is het voorbij? erom, joh. Ja? Ja. Dat is echt iets voor... Ja, dat is winterkost, hè? Nou, maar nu jong, is te laat. Oh, nu Nou, jong. dat nu. De mensen dat doen ze hier. Ik weet niet wie dat bejeugd is. Wie is nou de architect achter de... Is dat iets wat je samen zo... of ziet je... Dit wel, we hebben dat gezien bij Eemesteed Eegkost. Daar houden ja, een vierde, zeg maar. Want dit is wordt van tevoren ook nog opengegaan. En we hebben dat 14 jaar geleden toegemaakt en door dan nu een badkamer in een balzaal. Dat is de badkamer. Oh, Dat is de badkamer. daar. Oh, oké. Door joh. Ja. Prachtige klok trouwens. Ziet hij er alleen oud uit of is die oud? Die is tegen de 200 jaar. Kijk. Dan komt de wazen, Vouwslingen. Ja, je En ze helpt. loopt. En ze loopt. Die loopt, ja. Die loopt. Ze staat eigenlijk wel op een plek waarvan ze zegt van... Maar ja, hij wordt denk ik geen plaats meer, of wel? Ja, vol is vol. Hè. Vol is vol. En dan kleurt het op. Ja, maar de kent ze zo een fotoreportage maken voor een lifestyle country. Misschien iets voor de Bessie. Weet ze maar. Is Bessie hier jou geweest? Nou, het toeval wil ik niet zeggen, maar het huis waar die twee dames in wonen, Ja. dat wordt tot 2003 eigendom van een nonk van mij, van de jongste nonk. Dat is verongelukt. En toen heb ik de erfenis afgewikkeld voor de hele familie. Inclusief ja, de verkoop van het huis. En nooit de behoefte gehad om de weg over te steken? Ja, zelden dat voorbij komen. Ik bedoel, Nee, maar dat je door wordt gewoon wonen. Toen de kans nee, veel nee, hè? absoluut niet. Nee. Er wordt te veel werk aan dat huis. Als dit nou uiteindelijk de nieuwe Wibi Suryadi bleek, mogen we dan nog eens terugkomen? Ja. Ja? Door de tientje, maar. Kind dat als je